Welkom bij Breek de Week. Een boordevolle Breek de Week, maar ook een kleurrijke Breek de Week, want we beginnen weer met vastelavond. En aan tafel zijn aangeschoven door de grootprins Davy van de Kakatoes en de jeugdprins Benjamin, ook van de Kakatoes. Welkom Benjamin. Welkom. Hoi. Wie oud ben je? 9. 9 jaar, dat is nog jong voor een jeugdprins, dus je hebt nog heel veel te beleven. Want ik neem aan dat je nog nooit adjudant bent geweest. Nee. Dit was echt voor het eerst. Ja. Dus wel al lang betrokken bij de Kakatoes. Ja. Ja? Ja. Zit ze in de jeugd van de Kakatoes? Ja. En papa en mam doen die ook al lang met dan? Ja. Ja, wat doen die precies? Ja. Ook in de vereniging. Zit papa in de raad? Ja. Ja. Is er misschien ook wel eens prins geweest? Ja. Dat dacht ik al, hè? Ja. Ja. Al lang geleden, of heb ze dat zelf ook met mogen maken? Nee, we mogen het maken. Heb ze niet met mogen Nee, maken? 9 jaar Oké. geleden. En hoe was het toen je gevraagd werd om prins te worden? Ja, wel vet. Ja. Ja, vet. Je zegt het heel rustig, maar schrok je of was je blij? Of, Ik was wel blij. Ja. want wat betekent dat voor jou, prins met een vastelavond? Ja, geen plezier. Plezier, ja zeker. Natuurlijk plezier. En dat doet ze niet alleen, want we hebben ook 2 kameraden neven dich staan, hè? Wem zijn dat? DJ en Bo. En wat zijn die van dich? Ja, vriend. Vriend. Ja. En dus ook samen voetballen, denk ik, want je hebt een schoon voetbaltenu aan, of niet? Nee, wat doe je dan? Wat doe je dan? Want je spreekt Nederlands. Nou, ik zat op voetbal en Je zat toen op ben ik voetbal. eraf gegaan, maar nu wil ik er weer op. Ja, natuurlijk, ja. Want die andere 2 doen wel voetballen. Doet je voetballen nog? Ja, ik voor mij is keeper. Hij is keeper, ja, natuurlijk. Dat is ook een hele schone sluitpost van het team, natuurlijk. En ook schoon om dat samen te mogen vieren, of niet? Ja. En heb ze ook andere hobby's? Ja, gamen. Gamen, natuurlijk. Wie niet, hè? Wie? En wat voor een spel doe je dan het liefst? Ja, Fortnite en FIFA. Ja, Fortnite doet bijna iedereen. Ben je al fan of Ja, hoe ver? ja, al ver. Heel ver is mij voorbij, zeker weten. Ja, Iedereen in de buurt hier die moet ook oppassen voor jou. ja. Zo. En dan gaan we eens naar de overkant, want daar zit de grote prins. Welkom. Je hebt een heel schoon uitroepen samen gehad op dezelfde dag, zeg maar. Dat was spannend, neem ik aan. Het was enorm spannend, maar tegelijkertijd ook wel ontzettend leuk en heel veel zin hadden we erin. Ja. Dus dat is allemaal volgens mij uiteindelijk ook wel goed gekomen. Wie gaat zo'n vuurtraject? Kost je elkaar of zit je daar pas de dag bij elkaar gekomen? Nou, ik ken hem al eigenlijk al vanaf dat er een babytje is. Oké. Alleen, ja goed, mijn vrouw is een nicht van hem, zijn man. Ja. Dus we zijn ooit eens op kraamvisite bij hem geweest. En, maar goed, we komen elkaar geregeld wat aan het stegen. Maar ja, wie goed uiteindelijk hem heb mogen ontmoeten, dat was op een parkeerplaats bij Landhotel Cox. Oh, echt? Had het Prinsenkeuzecommissie had dan een aanspraak geregeld dat we voor de eerste keer elkaar zouden ontmoeten. En wij zo dan de jeugdprins en prins waren. En ik had al een groot vermoeden dat er het zou werden. Nee. Dus ik had me in de auto gestopt met mijn vrouw. En hij kwam aan met zijn moeder en met zijn pap. En sting aan de overkant van de weg, want ik had me nog verduurd in de auto. Ja. En dan kwamen we de rood en dan zo gaan wandelen en gingen kieken. En hij zei, mijn vrouw is op zijn Nederlands langs aan de rood gaan. Ik zeg dat gar niet. En met dat ik de weg oversteeg en hij zei, de pap had me al geschoten en toen zocht hij mij. En ja, toen kwam hij met 100 kilometer voor op mij aangesprint. Vloog hij me om de nek. En ja, sinds dat moment zijn we hele dikke maatjes. En al waren we er stiekem al, maar ja, we groeien met elkaar met en we steunen elkaar al. En ik probeer hem te steunen hoe ik kan. Tuurlijk. En dan zussen dat ze elkaar het grote heugdes kinds doen. Ja. Hoe gaat het dan als jullie samen op pad gaan? Als we samen naar pad gaan, dan, ja, goed, dan trekken we er samen naar boet. Dus we willen nog een receptie gaan. En dan gaat het jeugdgezelschap mee, dus de papa's en mama's en de aanhang. En onze aanhang in de rood en de dames en het bestuur. En dan treden we op en dan mogen we lekker voorop rennen. Zo wie het hoort, de kleine voorop. En dan mochten ze in de slagen doen en dan viel zich met. En als we ruilen, dan deed hij net zowel met bij mij. Ja, en dat doen we ook eigenlijk met de hele vereniging samen. En dan is het eigenlijk een geweldig groot feest als we daar staan. Ja. Want jij hebt ook een achtergrond in de vastelavond, in de carnaval. Ja. Het is een van de dingen die eigenlijk ook logisch was voor jou om prins te worden. Of was je verbaasd toen ze jou vroeg? Nee, ja, verbaasd. Je hebt altijd goede hoop. Maar ik zal terug op het dialect gaan. Ja.
De Druimenerstraat is geweest. De Druimenerstraat is geweest om een keer grote prins te zien. En dat ze zich dan vragen. Ja, dat is zo'n geweldige eer. En dan kijk ze ook goed nou dan de dag dat ze dan eindelijk bekend moest maken. Dus dat is het heel lang zwiegen. Ja. En dan, op dat moment komt er zoveel adrenaline vrij. Op het moment dat ze het goed moest, ja, dan... Springen, schreeuwen. Ja, ik heb alles tegelijk gedaan. Totdat de knieën kapot waren. Toen ben ik nog doorgegangen. Ja. Nou, Je ziet er ook prachtig uit, moet ik zeggen. Dus, Dankjewel. ja. Ja, het zijn zo'n pakken. Het zijn geweldige pakken. Ja. Er zit genoeg goud op, hè. Ja, zijn die van u weer helemaal nieuw? Ja, die zijn opnieuw aangemeten. Ja, Mooi gemaakt ja. door een Duitser binnen de vereniging. Ja, mooi hoor. Echt heel speciaal. Maar Nevendig zit een adjudant. U hebt ook meerdere adjudanten bieden. Ja, Vertel even wie het zijn. de wat die neven is, dat is de braafste. Dat is Ja. de broer. Dat is Senegal. Ken ik al vrij lang dus. En dat zijn twee hele goede kameraden van mij. Dat is Dennis Wessels en Joep Wolfs. Waar de keuze voor dit duidelijk, wie het zou weren, hoe ze het samen met zou sferen. We zitten toch het hele jaar veel bijeen al ook boeten het seizoen. En, Ja. ja, we trekken veel meteen op en we doen samen leuke dingen en eten. En ja, als we dat dan al zo vaak bijeen dus dan moesten we dat ook samen gewoon vieren. Absoluut. Hè? Ja. Ja. En de band van tevoren is al heel bijzonder. Ja. Ik zeg altijd, het printshop is niet het printshop zelf, maar ook de voorbereiding van tevoren, die is met z'n allen Ja. is. En dan nou weer de napraat. Ja, voor dich, adjudant, wie die broer, wie vult dat? Heel unieke ervaring. Hele ja. unieke. Ja. Want wie van jullie twee is de oudste? Maar dat vind ik Bedankt voor het compliment. Ja. en eerst eind. Ja, nou, dan zie je toch dat de wijste moet zorgen dat alles goed komt. Ja. Ja, dat moet je wel. Ja. Ook toe, het is van de vastelavond alles. Ja. Maar wat voor dit jaar heel veel zijn, en dat is bij deze ook aan de hand, is dat alles verweven zit. Ja. Vertel. Ja, dat was wel heel apart wie dat ter sprake kwam. Ja. Ja, Dus wie hij mij vroeg, wist ik dat anderhalf van mijn vrouw. ja, Dus kon ik hem natuurlijk nog niet zeggen. ja. Dus naar Oester gegaan en dat verteld. Ja, ik al meteen van, het is wel heel leuk om te gaan doen samen zo. Ja, want voor de kijkers die niet weten wie die vrouw is. Ja, die is dit jaar secondante bij de Wienkunning van de Veldmuis. Juist. Dus zodoende, ja, en de Wienkunning van de Veldmuis is ook weer een partner van Adjudant bij de kids jullie. Ja. Juist. Dus het is één familie onderling. Ik ga ook al gezegd, ze kennen beter een hele grote tuinboer. Ja. En alles bijeen wil die dat samen Ik hoor. denk dat dat gezellig is. Of één vereniging ervan maken. Ja, Of één is dat grote. misschien toch niet zo'n goed idee? Oh, ook dat is vastelovend. Ook dat is Hallo, tot vast. gezien. Absoluut. Maar dus wel steeds meer die verbroedering in die Ja. verenigingen en die overlapping. Ja, schoon. En dat is ook weer schoon om een keer met te maken. Zeer zeker, ja. Je hebt heel schoon prinsenpakken, maar je hebt ook heel schoon pakken met prachtige borduursels erop. En die gaan we natuurlijk ook even laten zien, want als je dan te pakken zien tegenwoordig. Vroeger, weet ik nog, dan waren ze gewoon een Rot van Elf pak. Ze hadden de Rot van Elf muts op en één veer. Ja. Meestal, dat was een adjudant. Tegenwoordig werd er van alles door uit de kast gehaald. Wie is dat bij je gegaan? Nou goed, we hebben een Adjudant. Die zit eigenlijk in de wereld. Oké. Een eigen zaakje, ik weet niet of ik reclame mag maken, maar dat is Postnosport natuurlijk. Ja. En ja, we hadden een logo, hadden we al ontworpen, of die werd er al ontworpen. En hij had gedacht van, nou, ik kan er een badge van maken. En ik heb er al wel connecties met Wim dat zou kennen. Dus hij heeft de proef opgevraagd. Ja, we waren direct van heel enthousiast van, nou, chic kan het niet werden. Nee, Met dat die is gouden echt draad. heel bijzonder. Ja. Heel mooi. Ja. Ook tegen ze een hele schone slager. En met de geschreven. Dat hebben we samen gedaan. En mijn vrouw, niet te vergeten, die heeft ook nog met aan deelgenomen. Maar we hebben ons een halve bier gezet. Ja. En met dit flessen bier. En ik geloof dat we hem toch een 6, 7 keer aan hebben gepast. En ik zei, ja, is het het? En uiteindelijk hebben we het dan maar allemaal samengeweven en de leuke stukjes eruit gehaald. En uiteindelijk blijkt dat het toch wel heel goed aanspreekt bij het publiek. En ja, dat maakt het alleen maar mooier. Ja. Dat knalt door heel Remun. Ja, dat zeggen ze. Ja, dat gaat al heel erg goed. Ja. En die grote prinsen zijn overal te horen. Veer kezen er hiervoor om de jeugdprinsen prima. hun nummer te laten gaan, want die Dat is werden minder gedraaid. Ja, maar dan kun ik ook eens lekker kijken. Ja, dat Prima. bedoel ik. Hè. Dus we gaan loesteren naar de slager van de jeugdprins zo meteen. Wie heeft die een slager geschreven? Tom, de dagbieder Rotterdam. Kijk, ja. En vindt ze het schoon om hem te zingen? Ja, Ja, zal we eens gaan loesteren naar die slager? ja. Mensen, hier komt de slager van de jeugdprins Benjamin de Eerste van VV de Kaketoes. Een goede raad is gauw het weer. Een goede raad is gauw het weer. Een goede raad.
Is Kaart werd. Alsjeblieft. Lopen Benny, de eerste dat is show. De wil leven maar was normaal doen. Als we lopen, zie de beste vriend en ook de zaak, dan ga je binnen drie zijn. Eindjes in dit spelse laarzen, de grote druim en ik stemde met in. Voor ik in de gieboete de line. En het is pas het wedstrijd begin. Lopen Benny, de eerste dat is show. De wil leven maar was normaal doen. Als ze lopen, zie de beste vriend en ook die zaak, dan ga je binnen drie zijn. Hier gaat moet hebben leven. Ik ga vast, echt het wordt chic. Zo gaan weer de ganse stad door. En we dansen op deze muziek. Lopen Benny, de eerste dat is show. De wil leven maar was normaal doen. Als ze lopen, zie de beste vriend en ook de zaak, dan ga je binnen drie zijn. Lopen Benny, de eerste dat is show. De wil leven maar was normaal doen. Als ze lopen, zie de beste vriend en ook de zaak, dan ga je binnen drie zijn. Ziet je de kloppen? We gaan springen, kom op Bonnie en Jo. Nee, we zijn nu nog naar huis moe. We brengen alle kroegen af en opa Toes, de denkt wat is de jongvrouw. Dokke Benny, de eerste dat is show. De wil leven maar was normaal doen. Was de lopen, zie de beste vriend en ook die zaak, dan ga je te binnen drie punt. Dokke Benny, de eerste dat is show. De wil leven maar was normaal doen. Was ze lopen, zie de beste vriend en ook die zaak, dan ga je te binnen drie punt. Was ze lopen, zie de beste vriend en ook die zaak, dan ga je te binnen drie punt. Deze vastelovend gewoon weer scoren. Deze vastelovend gewoon weer scoren. Deze vastelovend gewoon weer scoren. Naast ons is aangeschoven Frans Jansen. Frans, hartelijk welkom. En je bent hier met een bijzondere reden. Op Roermond Nieuws TV is er een nieuw programma gestart. Het gaat over Dolf Wong, een bekende kunstenaar die helaas niet meer onder ons is. En je hebt het hier aangeschoven om daar wat meer over te vertellen. Je maakt dat programma. Wat trekt jou zo aan in het kunstwerk in de kunstwerken van deze man? Dat is een hele geschiedenis. Dolf die is al heel lang in mijn beeld gekomen. Bij de Gieter samen hebben we gepatineerd en dingen gedaan. In de tijd dat hij meeuwen maakte, heb ik maak zelf ook een aantal beeldjes, maar ik kan niet in zijn schaduw staan. Beeld van het meisje met de meeuwen? Ja, dat is natuurlijk in een bepaald jaar hopeloos verknoeid. Ze hebben er gevonden in de struiken. Dat is helemaal hersteld. Toen was Dolf eigenlijk al in 92. En hij heeft het toch voor elkaar gekregen om die weer allemaal aan elkaar te lassen en in de juiste vorm weer daar neer te zetten. Maar dat is niet het enige. Ons thema is eigenlijk een ode aan Dolf. Ja. En omdat ik gefascineerd was door zijn dieren en zijn jachttaferelen. Hij maakte ook best veel tekeningen. Hij was een enthousiast jager. Hij had heel veel met paarden. En die zie je door heel Midden-Limburg zie je die staan. Hier in Roermond heb je 2 paarden staan, bijvoorbeeld van de Schinderhannes. Maar ook een heel mooi paard in de orangerie. Totaal anders. Maar Dolf is eigenlijk een stukje van ons cultuur-erfgoed. Want er staan heel veel van zijn beeld in de Ja, stad, en van de Schinderhannes opera, een aantal, maar ook heel veel andere. Maar het thema is toch wel de dieren. En daar is mij ingevallen om dat een keer op locatie te doen. Hè. Op locatie waar dieren staan, echte dieren. Ja.
bijvoorbeeld echte paarden. Om dan eens te kijken hoe dat die anatomie heeft opgepakt. En heeft dat hetzelfde gedaan hoor. Hij is ook naar levende lijven is hij gaan tekenen, schetsen en boetseren. Ja. En dat hebben wij dus ook een aantal keren geprobeerd. En dat is echt lachen geblazen. Want dan sta je of tussen de koeien of tussen de paarden. En dat hebben we vandaag ook een beetje meegemaakt. Dan hebben we tussen de herten gestaan en tussen de honden. Ja. En dat Hij was een kunstenaar die heel realistische werken maakte. Ja, niet, dat niet, is... niet mee met de moderne kunst, abstractie, conceptuele kunst. Ja, het is echt... maar hij heeft ook een aantal beelden, zoals bijvoorbeeld het paard op de Steenweg. Dat is een beetje meer abstract. Was een van zijn eerste werken, heeft hij in 1970 gemaakt. En dat deed me eigenlijk wel een beetje denken aan het paard van Picasso, wat ik eens gezien had op de Biennale in Venetië. Maar hij heeft zich ontwikkeld tot een, ik heb het vandaag zo genoemd, een driedimensionale Rien Poortvliet. Oké. Hij kon het zo perfect maken dat je dacht bij jezelf van dat beest komt tot leven. Ja. Is het bekend hoeveel kunstwerken hij gemaakt heeft? Ja, een van de bekende zijn natuurlijk de Meeuwen hier. Ja. Maar je vindt, dat vind ik een van de mooiste. Wessem was vroeger een boerderijdorp waar de koeien allemaal een paar honderd koeien gingen naar de wei, naar de stadswei. Ja. En dan stond er een op de hoorn te blazen. Dan kwamen die uit zichzelf terug en die liepen naar de stal. Dat heeft hij in een hele grote groep koeien, die allemaal anders gemaakt zijn. Heeft hij die met die herder eromheen. Het is echt zoiets moois. En dan zijn we eerst wat koeien gaan opzoeken. En gekeken hoe dat hij dat in elkaar gestoken heeft. En daarna zijn we dus naar Wessem gegaan en hebben dat brons. Ja. Dus van natuur naar brons. Ja, dat vind ik het mooiste, dat van Wessem. Het echte voorbeeld, zou ik maar zeggen, op het netvlies. En zou ik nou opnieuw naar het kunst, met andere ogen opnieuw naar het kunstwerk kijken. Wat heb je toen ontdekt, bijvoorbeeld over die koeien? Wat je al noemde, zo realistisch als het maar kan. Hè? En hij had dus een hele grote affiniteit met honden, jachthonden. Hij heeft zelf gejaagd. Hij had even goed een respect voor de natuur. Want bijvoorbeeld er werd wel op wilde varkens gejaagd op Mijnweg, maar een edelhert werd niet geschoten. Die lieten ze lopen. En de wilde varkens die waren op dat moment schadelijk en dan werden die dus afgeschoten. En die heeft zo ontzettend veel inspiratie gehad van dat jagen. Dus de jager die kreeg dan ook een klein diertje, een poepend vosje heb ik er ooit van hem gehad. En hij maakte tekeningen. Heel veel mensen hebben een tekening thuis hangen van jachtpartijen, van wilde varkens of wat hij meegemaakt heeft. Is dat ook een wereld die jij zelf vanuit ervaring kent, vanuit de jacht? Ja, zijdelings wel. Ik heb wel veel dieren om me heen gehad hoor. Maar meer mensen. Ja. Wat was de reden om nu deze serie te gaan maken? Want hij is intussen alweer een aantal jaren overleden. Ja. Zijn werken staan nog her en der in de stad, maar ook in de rest van de provincie. Wat was de reden om daar nu iets mee te gaan doen? Ja, dat is eigenlijk een beetje gekomen doordat ik had een nichtje die ging in Neer wonen. Er staat een ontzettend mooi koudbloedpaard. Ik hou ook echt van paarden. En toen dacht ik, god, ik kom regelmatig op een andere plek waar ze echt staan. Ja. En dacht verrekt dat hij dat zo mooi gedaan heeft, hè. En dan, als ze nou die dieren van Dolphus opzoeken, en dan kom je tot 25, 30 dieren, verschillende, of het nou meeuwen zijn of vissen of zwanen of eenden of... Je kunt het niet noemen, Dolph heeft ze gemaakt. Ja. Die ben ik gaan inventariseren. En nou heb ik hier de omroep bereid gevonden om samen op dierenjacht te gaan eigenlijk. Ja, maar wel op een aardige manier. Op een aardige manier, ja. Het is iedere keer genieten. Dat is ongelooflijk. Als je zelf in de natuur staat, dan beleef je het heel anders. En dat zou ik dan natuurlijk niet gedurfd hebben met een echte volbloed hengst, hè. Nee. Maar zo'n warmbloedpaard, die staat er dan sta je daar zo dichtbij en dan denk je, verdorie, dat is toch wel leuk dat je dat dan durft, hè. En dat je dan mee in de huid van Dolph kruipt. Dat is inderdaad inspiratie op de passie. Ja, dat hebben wij gehad. Ja, mooi. En we zijn nog eventjes doorgegaan. Ja. Hoeveel afleveringen komen er in totaal? Tussen de 8 en de 10, afhankelijk een klein beetje van... Dat levende stukje, dat laten we nou niet meer weg. We weten nou gewoon dat als een uitzending komt, dat je dat dier eerst levend kunt zien. Ja. En daarna ook hoe hij dat in brons gezet heeft. En dat is zo mooi. Dat hebben we vandaag gezien bij het gewei van een hert. Nou, ik vond het zo kunstig gedaan. Dan denk je,
ja, die man die heeft er echt in zijn vingertjes gehad om dat bijna tot leven te wekken. Nou is het in de kunst zijn allemaal stromingen, hè? Daar weet je misschien veel meer van dan wij hier allemaal bij elkaar. Het realisme is nu weer aan een opkomst bezig, misschien onder invloed van verschillende factoren, stillevens en meer figuratieve kunst. Ja. Is dat iets van wat jij hoopt? Dat je zegt, oké, ik wil de mensen toch laten zien dat daar wat meer aandacht voor komt? Op de eerste plaats natuurlijk, omdat het een cultureel erfgoed is geworden. Kun je je voorstellen, Armand, de beelden van Jeanne niet staan? Ja. Ik niet. Kun je je voorstellen, Armand, dat er geen meeuwen staan? Nee. Ik niet. Dus dan mag je best weer een beetje aandacht aan geven. Ja, en trots op zijn. Zo voel ik dat. Absoluut, ja, zeker. En ik denk, als ik dat mag influisteren, dat wij heel erg veel belangstelling hebben voor dit programma. Ja. En ik hoop dat we hier in Breek de Week er nog een klein beetje tegenaan kunnen gooien. Dat we zeggen van heel Remond weet gewoon dat Dolph Wong echt een grote kunstenaar geweest is. Nou, ik denk dat hij een hele goede pleitbezorger heeft in jou. Dank dat je hierover wilde vertellen. En veel plezier met het programma. De kijkcijfers zijn goed. Dus ik zeg, ga allemaal kijken naar het programma over Dolph Wong. En voor Remond heel belangrijke kunstenaar. En misschien nog wel veel meer dan voor Remond, ook voor heel Limburg. Aangeschoven hier aan tafel zijn 3 mensen van het Servicegilde Roermond. Aan de linkerkant Hans van Ursem, de voorzitter. Hartelijk welkom. Hans, wat is het Servicegilde? Kun je het kort introduceren voor de mensen die het niet kennen? Het is een vrijwilligersorganisatie. Het bestaat alleen maar uit vrijwilligers. En we ondernemen een aantal activiteiten. En kun je daar wat voorbeelden van noemen? Ja, een van de grootste is Samenspraak. Er zitten ongeveer 50 vrijwilligers die buitenlandse mensen, anderstaligen, Nederlands leren praten. En dat doen ze 1 uur per week, een jaar lang. En daar is veel belangstelling voor. We komen zelfs vrijwilligers tekort die daar de anderstaligen willen begeleiden. En een andere belangrijke tak is Coach for You. Die helpt kinderen die van de basisschool naar het middelbaar onderwijs gaan, die daar moeite mee hebben. Die worden een jaar lang door een coach begeleid. Dan is het ABB is daar de coördinator van. Inderdaad, je bent ons al te snel af. Aan de zijkant zijn aangeschoven Meta van Apelven en Habiba van Helden. Hartelijk welkom ook, dames. Hans, gaan we het al even aan. Misschien eerst even inzoomen op de Coach for You, Habiba. Kun je kort een extra toelichting geven op wat jullie doen? Hoe gaat het in zijn werk? Ja, allereerst gaan wij in gesprek met scholen, zeg maar die een kind hebben aangegeven bij ons om gecoacht te worden. Ja. En aan de hand daarvan hebben wij een afspraak bij de ouders thuis. Dan gaan we in gesprek met het kind erbij. Dus ook zodat het kind weet van, dat het om het kind zelf gaat en niet om de ouders gaat. Het gaat niet om over het hoofd van het kind heen. Het kind wordt als een gelijkwaardige meegenomen in dat gesprek. Ja, daar gaat coaching ook over. Hè? Dat het gelijkwaardig wordt wordt benaderd. Vervolgens dan gaan wij met het coördinatieteam aan de slag van welke pupillen zijn aangenomen, zeg maar, voor gecoacht te worden. Aan de hand daarvan kijken we welke coaches wij hebben, welke kenmerken, persoonskenmerken ze hebben. En daar gaan wij op een gegeven moment mee aan de slag om ze te koppelen. De juiste match te zoeken. Juist, ja. We proberen zo goed als mogelijk de matches te maken natuurlijk. Ja. En op het moment dat dat gebeurt, zeg maar, dan krijgt de ouder van het kind krijgt dan ook meteen gelijk de eerste telefoongesprek met de coach die gekoppeld is. Als dat zeg maar in kaart is gebracht, dan gaat de coach bij de mensen thuis. Dan komt er eerst een kennismaking. De ouders zijn altijd dan ook aanwezig waar het kind bij is, ook waar de coach bij is. Het is ook niet de bedoeling dat op het moment dat de coach thuis komt, dat de ouders dan weggaan. Ook vanuit het gevoel van veiligheid. En, dat op zich is wel een goed punt, denk ik, wat je aangeeft. Want ik begreep dus dat de coaching best wel ver gaat eigenlijk. Hè? Dus niet dat er af en toe een contactuurtje in de week is. Maar die coach die gaat zich met heel veel dingen bemoeien.
Ja, bemoeien niet zozeer Zeg eigenlijk, het want niet ik vind het daar. eigenlijk best... Je gaat mensen verder helpen. Ja, nou ja, goed, ze gaan in ieder geval, ze leren elkaar kennen, kijken wat het behoefte van het kind is. Het is niet zo dat een coach thuiskomt en dan het huiswerk van het kind gaat maken. Dat is niet de bedoeling. Nee. Maar we kijken wel van wat heeft het kind nodig, waar heeft het kind behoefte op dat moment aan. Het kan best wel zijn dat het kind heel moeite heeft met taal bijvoorbeeld. Nou, dan worden er bepaalde manieren of tools ingezet om het kind verder te kunnen helpen daar. Want wat zijn die criteria om voor zo'n coachingstraject in aanmerking te komen? Het is in principe toegankelijk voor bijna iedereen. We hebben ook professionals ertussen zitten. Maar het is niet zo dat iedereen een professional moet zijn. Sowieso, iemand moet affiniteit hebben met een kind. Het is niet zo dat iemand gewoon... Nou, wat ik eigenlijk bedoel is... Ja. Zijn het schoolprestaties? Zijn het communicatieproblemen? Hoe selecteren jullie de kinderen die in het traject meegenomen worden? De vrijwilligers trouwens zo meteen even over. Ja. De school geeft vaak aan van het kind heeft bijvoorbeeld moeite met begrijpend Nederlands of moeite met omgang in de samenleving. Het kind heeft moeite met vriendjes maken. Ja. Dus het is een preventiemiddel ook zo meteen, zodat kinderen niet in een isolement komen. Precies. Begrijp ik het dan goed? Ja, precies. Ja. Een extra steun in de rug om dat het kind gezien wordt. Juist. Het gaat over de overgang tussen het ene schooltype en het andere schooltype. Waar gaat het dan meestal mis? Is dat op relationeel gebied, op sociaal gebied of vakinhoudelijk gebied? Is dat niet in het algemeen niet? Nee, want je hebt echt te maken met verschillende kinderen. En, dus ja, dat kan eigenlijk zowel... Hoe lang doen jullie dit al? Nou, het Coach for You bestaat eigenlijk... in 1997 is het gestart in Amsterdam, eigenlijk heel klein. Ja. Dat waren volgens mij maar een paar mensen die het deden. Vervolgens heeft Gilde Nederland heeft dit op zich genomen. En we hebben nu op dit moment landelijk 20 deelnemende organisaties van Coach for You. En hoe zijn de resultaten? Is daar iets van bekend? De resultaten, we zien echt wel progressie voor het kind zelf. Ja, absoluut. Okay. Ja. En ik kan je een voorbeeld geven, bijvoorbeeld. Ik heb bijvoorbeeld een keer een kind gehad dat moeite had met school over het algemeen. En ze had ooit te horen gekregen dat ze niet verder zou kunnen komen dan praktijkonderwijs. Ik ben op een gegeven moment met haar aan de slag gegaan en ze heeft uiteindelijk bereikt om bij Nikkei terecht te kunnen. Dus in plaats van praktijkonderwijs. Het had gewoon even tijd nodig om gezien te worden, om te kijken wat heeft het kind echt nodig. Omdat de school ziet haar of hem anders dan, of het kind is anders op school dan als het thuis is. Voor sommige kinderen is maatwerk is heel belangrijk. Ja, absoluut. En een klassikaal gebeuren is vaak ook heel groot en heel, is niet op maat gemaakt, dus het is niet voor iedereen hetzelfde geschikt op dat moment. Oké. Naast je zit Meta van Appenven. Dag Meta. Jij houdt je binnen het Service Schilder bezig met samenspraak, een taalintegratieproject. Kun je dat kort toelichten? Nou, Hans heeft het al heel mooi gezegd. Nederlands sprekende mensen praten met anderstaligen 1 uur in de week. Dus het gaat ook echt om het praten. Het gaat niet om het leren schrijven. Het gaat niet om... grammatica. Grammatica helemaal niet. Ik wil niet zeggen dat het nooit aan bod komt, maar de focus is het praten. Want waar anderstalige mensen behoefte aan hebben, is dat ze het ook in praktijk kunnen brengen. Ze leren een heleboel bij de gildeopleiding of bij een andere opleiding en online. Maar ze kunnen het niet kwijt. Want ze hebben vaak veel buitenlandse mensen waar ze mee omgaan. En ze zijn ook pas hier, dus
Ze zijn nog aan het zoeken van hoe kan ik mijn plek veroveren in de Nederlandse maatschappij. En door 1 keer in de week gewoon het echt te kunnen toepassen, leren ze ook uitdrukkingen die je niet in een boek vindt. Hè, dus schiet op of zo'n kleine zinnetjes. Ja, dat staat vaak niet in een boek, maar dat leren ze dan eigenlijk in het spontane. Dat ze wat natuurlijker spreken. Juist, eigenlijk. Wat minder boekentaal, wat meer praten. Juist, ja. Ja, en bij ons is het gelijk. Iedereen mag meedoen, hè, mits je wel voldoende de Nederlandse taal beheerst. En je hebt natuurlijk sowieso al mensen die zich aanmelden voor dit project die toch een sociale inborst hebben. Want anders doen ze dat niet. Ja. Maar wat mij ontzettend opvalt is de win-win situatie. Het is enorme vooruitgang voor de anderstaligen dat ze een plek hebben waar ze weten dat ze met al hun vragen terecht kunnen op het gebied van de taal. Waar ze kunnen oefenen in een veilige situatie. Maar de vrijwilligers, die hebben er ook heel veel plezier aan. Het zijn vaak mensen die zeggen van we hebben ons werkzame leven afgebouwd. Er is wat meer ruimte ontstaan. En we vinden het toch nog leuk om actief te zijn, maar we willen niet hele grote verplichtingen aangaan. Maar zo'n uurtje in de week, dat vinden we leuk. En wat we dan zien is dat officieel wordt het dan ook afgerond na een jaar. En mensen krijgen een certificaat, er is koffie en fly. Er wordt altijd een mooie toespraak gehouden nog, dus we maken daar een feestje van. En dan sluiten we het af. En dan kunnen de vrijwilligers weer doorgaan met de volgende. Hè? Maar heel vaak blijven die contacten gewoon bestaan. Zeg nee, jij moet toch nog even oefenen. Ze kunnen niet loslaten. Het is eigenlijk een soort vriendschap dan. Ze krijgen een vriendschap en dat is dan heel erg leuk. Want door deze taak kom ik ook het meest leuke mensen tegen uit verschillende culturen. En met heel diverse achtergronden. Dus ik vind het ook heel erg leuk, Dan zitten jullie hier omdat jullie voor beide projecten eigenlijk vrijwilligers zoeken. Hè? Hans had het aan het begin al even over. Jij gaf wel even aan, Habiba, wat voor mensen voor jullie eigenlijk belangrijk zijn. Wat voor mensen zoek jij, Meta, of zoeken jullie voor samenspraak? Ja, mensen die geduld hebben. Want soms kunnen we niet zo snel opstarten dan we zouden willen. Hè? Want dan hebben we vaak mensen op de wachtrij staan en die zouden we heel snel willen bemiddelen, maar dat gaat dan niet. Omdat we ook maar met 4 coördinatoren zijn die dus weer intakes doen. We hebben zelf ook vaak meerdere taken en meerdere werkgroepen waar we in zitten. Dus jullie zoeken enthousiastelingen. Dus wij zoeken enthousiaste mensen die het leuk vinden om 1 uurtje in de week Nederlands te praten. En wij zeggen altijd bij voorkeur niet bij de mensen thuis. Wij zeggen ga samen op stap, ga bij de EC of ga bij het Paradies, ga fijn bij het museum. Dus ga ook samen op stap, leer de stad kennen. Sommige mensen vinden het heel fijn om letterlijk te gaan wandelen elke week een uur. Dus die vullen en het maakt zo jezelf ook een rijker mens, zeg ik altijd. En dat mag je gewoon zelf invullen. Zeker. En dat is een mooie invulling, Ja. En hoeveel mensen hebben jullie nodig? Nou, als we er nog al 5 bij krijgen, zijn we al heel blij. We zijn heel bescheiden. Ja, en geldt dat voor jullie ook? Ja, zoveel mogelijk. Ja, wat zijn er die mensen die nu zitten te wachten tot ze een coach krijgen of een taalmaatje? Ja, op dit moment weer wel. Maar het gaat altijd op en neer. Soms hebben we net iets meer taalcoaches en dan hebben we net weer wat meer taalmaatjes. Als er net een certificaatuitreiking is geweest, hebben we weer wat meer coaches. Als er wat meer aandacht voor is. En het ligt ook aan de tijd van het jaar. En hoeveel kinderen zitten er nog te wachten? Nou, we hadden vorig jaar 4 moeten afzeggen, helaas. Ja. En hoeveel kinderen worden er dan wel geholpen? Aan de hand van het aantal coaches die we hebben. En dat was? Wij hadden er 11. 11. Ja. Dus dat is dan wel jammer. Ja, zeker. Ja. Nou, dank voor de toelichting. Ja. Hans, tot slot, waar kunnen mensen zich melden als ze vrijwilliger willen worden? Want jij bent de baas van Serviceschilder. Nou ja, op de website daar staat alles op. En alle activiteiten staan erop, www.serviceschilderenbond.nl. Oké, nou jullie hebben het allemaal gehoord. Ga naar die website, meld je aan als vrijwilliger. Het is leuk, zinvol en belangrijk. Voor jullie bedankt voor de komst naar deze studio. Graag gedaan. En veel succes ermee. Dankjewel.
Ja, mensen, Breek de Week staat deze week echt wel in het thema van vastelovend. En we zijn de show met een prachtig item begonnen van de Kakatoes. We gaan nou naar de Donderberg. Want ja, de mensen die mij kennen, die weten dat ik ben voorzitter van de BAS, de Bonte Avondstichting van de Donderberg. En waar gaan we het nu over hebben? Ja, de BAS natuurlijk. Want aan tafel zijn aangeschoven Sandra, de grote Bas, en Dimfy, de kleine Bas. Nou, voor wie jullie nog niet kent, die heeft jullie op dit moment wel zien staan. Ik denk het Want, ja, dames, vertel. Ja, we zijn dus uitgekozen uit leden, zeg maar. Waarom spreekt ze Hollands? Oh, ja, normaal spreek ik plat. normaal spreek ik altijd plat, ja, dat klopt. Ja, we zijn dus door eigen leden zijn we naar voren geschoven om Bas te worden. Ik heb altijd gezegd, ik doe dat niet, ik gun het anderen. Ja. En ja, nu ben ik het zelf geworden. Maar waarom ben je nu toch overstag gegaan? Ja, waarom ben ik nu overstag gegaan? Ja, ik denk, ik moest toch een beetje te kriebelen. Ik denk, ik ga het toch eindelijk keer door. En nu sta je met je neus en nu sta ik met mijn naast overal, ja. Dat was een hele grote verrassing. Dat was een hele grote verrassing, ja. Ik wist dat er op een reclamebord kwam staan. En toen op een gegeven moment zei Carmen, we gaan nou nog eens 15 borden overal neerzetten. Dus we kunnen een speurtocht door hem heen. Ja. En wie werd ze Bas? Wat zijn de criteriums? Nou ja, de Bas van vorig jaar, die had 3 mensen uitgekozen. En de overige leden, die kosten op stemmen. Ja. En toen ben ik gebeld en ik zeg, ik weet al hoeveel bels. Ik doe het. Ja, geweldig. Want Sandra doet dus al heel het jaren met aan de Bontje Avond van Bas. Ik ben begonnen bij de Baszangers. En uiteindelijk gingen die stoppen. En toen werd de vraag gesteld van, wat goed hier doen? Wat mijn mensen zit ook bij de Bas. En wat gaan we doen? Uiteindelijk zijn we blijven hangen bij de bühnenbouw en de kostuumgroep. Ja. En dat mogen we nu al wat enkele jurkjes doen. En als de Bontje Avond is, dan ben ik altijd op de achtergrond bezig met geluid. Dus ja, wie is dit zo? Begon een beetje te kriebelen. Ja. Ik denk, vrijdag en zaterdag moeten we weer knallen achter de bühne, zodat iedereen er perfect op staat. Zodat ze hun ding kunnen doen. En ik vind het op de achtergrond optimaal zo. Ja, want het werd vaak vergeten. Hè? De mensen die op de voorgrond staan, die staan in de picture, die staan in de spotlight. Maar de mensen achter de schermen, zeg ik altijd, zijn heel belangrijk. Nog belangrijker vaak. Om de rest te laten shinen. Dan moest het gevierd worden. Dan moest het plaatje helemaal volgen. Zo van, loopt de volgorde goed. Ik ga de mensen die te vroeg richting de zaal. Hebben ze alle spullen bij zich. Soms is het ook wel eens achter de bühne, ligt ze de kleier klaar op volgorde. Datgene, als hij een rol heeft en hij moet zich heel snel omkleden, dat ze dat achter de bühne ook even gaan doen. En dan stijgt ze meestal wel in het duister. Vandaar dat we het op volgorde liggen, dat degene wel fatsoenlijk zijn kleier aan heeft. En dan kan hij de bühne op. En dan holen we de rest weg. En dan kunnen ze weer verder. Ja. Nou, komend weekend is de grote Bontje Avond. En Dimfy doet dus Bas van de kleine Bontje Avond, van de kinderbontje Avond. Dat is in november geweest. Maar doe eens meedoen aan de grote Bontje Avond. Ja, ik doe dans bij de grote Bontje Avond. Ja. En ik moet als Basje komen. Als Basje optreden samen met Bas, hè? Want dan mogen we de show met openen. En doe dus ook al heel get jaren met, hè? Ja, ik ben begonnen met de kleine Bas. En toen uiteindelijk, vorig jaar ben ik voor de eerste keer mee gaan doen met de grote Bas. Ja, dat was spannend. Ja, zeker. Ja. Kinderen die meedoen aan de Bonte Avond, aan de kinderbonte avond, hebben een druim. Ooit meedoen aan de grote Bontje Avond. Zo wie jeugdprinsen altijd in het druim hebben voor wel een grote prins werden, is dat bij zo'n gebeuren ook geweldig. En hoe werd dat uitgebreid? Want toen dus al gaat meer met dit jaar inderdaad, hè? Ja. Dit jaar mogen 2 dansen doen. Vorig jaar heb ik er einde maar gedaan, dit jaar 2. Ja. En bij de liedjes nog. Zeg, en Dimfy, in één keer sting zo toe met het neusje op al die borden door gans Remun. Wie waren de reacties? Ik heb heel veel reacties gekregen van verschillende mensen. Van wat leuk dat je op die borden staat en wat leuk dat Stu dat moest doen. En allemaal positieve reacties. Ze hebben er geen snorretje erop getekend? Nee, niet dat ik weet. Nee, wat ook heel uniek is van de Bontje Avond van Bas, en dat weten we, er zijn heel veel Bontje Avonden niet meer. Hoe vroeger waren dat allemaal revueavonds, die zijn er niet meer. En toch hield de Bas nog steeds. Nou, zeg maar, al van de jaren 70 zijn ze begonnen. Hou je voor dat nog steeds in stand met z'n allen. En hoe kan dat dan, Carmen? Ja, omdat het één grote familie is. En bij ons is altijd iedereen
iedereen welkom, zeggen we altijd. Het maakt bij ons niks uit. Er doen mensen met van Allerlei alle verenigingen. ja. Uit Azerooi doen er met, er doen er met uit Herten, er doen er met uit Len, er doen er met van Herkenbos. Dat maakt bij ons niks uit. Dus we zijn niet van een vereniging, we zijn los. En dat maakt het ook zo sterk, zeg maar, toch? Ja, dat klopt. En iedereen voelt zich ook gehuurd als er gaat is, elkaar helpen. Ja, dat is gewoon geweldig. Je kunt zeggen een warm bad. En het is een show die voor jong en oud is en klein tot groot. Het gaat niet over personen, het gaat over een gegeven. We hebben nu het thema wie Bas op het terras. En iedereen kan dat volgen, want er zijn mensen die komen uit Sittard kijken of uit Venlo kijken en die kunnen dat allemaal volgen. En dat maakt het ook uniek. Ja. Want op dat terras gaat heel wat gebeuren dit jaar. Dat denk ik wel, ja. Hoe zijn jullie bij dat thema gekomen? Ja, we gaan dan met een groep bij elkaar zitten en dan kan iedereen zijn ideeën aangeven, werd opgeschreven en aan de hand van die thema's werden de dingen uitgesplitst, zeg maar. En uiteindelijk komt ze tot één thema en dat werd op een gegeven moment helemaal uitgewerkt tot wat we nu hebben. Ja, want het terras is natuurlijk een plek waar iedereen in principe kan gaan zitten, dus het is ideaal. Je kunt alles laten gebeuren op het terras. Alles, kan gebeuren. En wat gaat er allemaal gebeuren dan? Ja, dan moet je komen kijken op vrijdag en zaterdag. Nee. Iedereen moet gewoon komen kijken. Vrijdag en zaterdag. Ja. Nou, wat ik toch wel kan zeggen, het is altijd een mannengroep. Dat is een van de schone acts. Ja, maar kan me niet te veel verklappen. Misschien wil het toen liever vrouwen zijn, die hebben we ook heel veel. Dat ken ook nog. Ja. Dus we hebben heel schoon danseressen. Er is een bonte show van zang, dans en sketch. En zelfs een buurt weer erbij dit jaar. Dus ik zou zeggen, kom kijken, joh. Want wanneer is de show? Vrijdagavond en zaterdagavond, allebei om 8 uur beginnen. En zijn er nog kaarten? Ik denk dat er wel nog kaarten te krijgen zijn, ja. Waar kunnen we die krijgen? Via Carmen, via Wim Krijns en via de medewerkers van Bas natuurlijk. En in de donderie. In de donderie, ja. Dames, dank je wel voor uw komst. Graag gedaan. Geniet er nog even van dat je nog even het aantal dagen op die borden staat. Dat iedereen een kind zien. Iedereen trots op je is. Een hele schone bondjeavond en een hele schone vastelavond. Dat zal zeker lukken. Dankjewel. Mensen, dit was Breek de Week van deze week. Hopelijk heeft u zich geamuseerd en zien wij ons graag weer de volgende week terug. Dank aan alle gasten in de studio en graag tot de volgende keer. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.